mooie oude huisjes. In zulke huizen werden langling de kapiteins. En vaak de kapiteins van skippen die het op de walviskveert gingen. Zulke kapiteins neemt ik wel commandeurs. En daarom heette dit ik commandeurshuizen. De kessen herkennen aan die trapgeveltjes en aan die richel die daarin. Ik kan zo zien dat die commandeurs een soort jild verschillen op de walviskveert, want anders zien ze nooit zo'n mooi scheepje kennen. Hier op Skilge staan ze, maar ik op Orenwaard-eiland, Ameland begelijks. En deze, dat is nou een museum, het Behouden Huis. Het Behouden Huis, die naam haast vers wel het jeddejet. Het huis dat Willem Barends en Jacob van Heemskerk op Nova Zembla oorwinteren, hier het Exa. Die Willem Barends is hier op Skilge bennen. En hij had hier als jonkje ik wennen. Ja, eens is Skilge het Willem Barends-eiland. Komt hij naar mijn oeralt in. Op deze borkerij dat er binnen is. De zeevaartskwallen heet Exa. En dat is een mooie naam voor die skwallen, want Willem Barends wie een echte zeevader. En hij kon al jong mooie kaarten tekenen. Dit kaartboek van de Middellandse Zee begelijks. Het wie ik in een tijd dat hele stikken van de vrouw nog net ontdekt werden. Het strand bij Midslaan. Hier had Willem als jonkje verst wel roen en uitsjoen over de zee. En wat achter die horizon lei, dat wist nog net Ian. Wat een zee, hè? Het is eigenlijk een heel vreemd idee. Als je van de kust van Skilge een lijn die kant op loekst, naar het noorden, dan komt geen land met je in. Ja, helemaal in het noorden weer. Willem Barends die libben in een tijd dat er een prottenskip naar Indië voeren. Die hebben in de aflevering moet douwen echt met zich sjoen. Ze gong weer eens Amsterdam, jere. Sa. Bij Kaap de Goede Hoop langs. En dan jere daarheen, Indië. Maar de keerplu uit Amsterdam, die woen eens wel eens een orenroute ha. Net om de Zuid, maar om de Noord, zat ze zeggen. Dit wie hun bedoeling. Hier langs. Sa. En dan Sa naar Indië. Die keerpleur van Amsterdam vonden die zeewijnen Indië wel wat gevaarlijk. Er wie ik vaak oorlog in het gebied. Ze woonden zelfs een oorpaard vinden en dan handeldruwen met naaie landen. Rusland, China. Daar kwamen ze langs op wij naar Indië. En Willem Barends vonden ze zakknap. Die mast die ontdekkingsreis om een Noord maar lierde. En kaarten van het naaie gebied tekenen. Hier in de buurt van Formerum, Landerum, mat die liet ze Willem Barends binnenwezen. Dan moet je nou ergens een monument staan. Ah. Tussen 1594 en 1597 waren 3 zeereizen maken om de Noord, maar die waren net zo'n succes. De drukte volle ijs om verder te varen. Maar in 1596 gingen 2 skippen onder leiding van Willem Barends om de Noord. Op zoek naar de zeeroute naar Indië. Willem Barends die kon heel goed kaarten tekenen.
Het wie een tijd dat er nog net zoveel zeekaarten wien. En al heel geen computer of satellieten. Ze zeggen aan de stand van de sterren of de mannen werd ze wien. Wij staan het together op het dek. Willem Barends, een sterke man van 36 jaar. En ik, Gerrit de Veer, de jongste van de hele bemanning. Sjoch, daar ben ik binnen, zei Willem Barends. En hij wies op het eiland dat wij naar de afveert uit Amsterdam voorbij voeren. Skilge. Dob is de jongste van de hele bemanning, hè? Ik knikte. En als er nou eens onwennig lust, dat bad net, zei ik. Ik schreeuw elke dag in mijn dagboek wat wij beleven, dat ik verveel me net. Mooi zo, zei Willem. Dan haast er een journaal bij en dan teken ik de kaarten van het nieuwe gebied. Skilge wie al een streekje aan de kiem worden. Wij voeren naar het noorden. Mooi scheepje, niet? Is dit nou zo'n schip waar Willem Barends zich op voer? Ja, dit is een heel nauwkeurig model van het schip waar Barends een beroemde reis mee heeft gemaakt. Het waren vrij kleine schepen. Hoe liet? Ja, maar 20 meter, amper. Van voor en achter Van is voor 20 naar achter, meter. 20 meter. En er zaten wel 2 dekken in. Ja. Daar beneden was het ruim met de lading Ja? en de handelswaar. En daartussenin, dat was meer de woonruimte voor de bemanning. Die middelste laag. Ja, die tussen die 2 dekken Ja. in. Dat waar het mansje zit. Is dat op Wieren Grutte, zeg maar? Die Wieren verhouding echt, hè? is exact. Ja, het valt ook meteen op dat het maar vrij laag is. Ja. De staarhoogte was maar 1,60 meter. Dus Dus als ze daar net rond... steen kennen. tussen de balken net. Oké. Daar zou je oké, tussen ja. kunnen. Maar liep je daar rond, moest je toch gebukt onder die balken doorkruipen. Maar dat was vrij normaal in die tijd. En ja, om een idee te krijgen Ja. hoe klein dat is, hebben we eigenlijk dit tussendek voor een deel nagebouwd op ware grootte. Dat kunnen Oh, we dat wel is even echt gaan chillig bekijken. hoe groot het is. Ja, dan voel je ook meteen hoe klein het was en hoe Ja. benauwd. Het weer 4 juni 1596. We waren al heel lang naar het noorden te vegen. Het werd heel tijd kouder. Door een van de matrozen begon te roepen. Ik zie zwan! Witte zwan! Hij zei eens in de verte. Ik zei dat ik de vorm van deze zwan wel wat vreemd vond. Wat bedoelst? Zei Willem Barends. Nou, sjoch, deze hebben geen hals. Willem zei nou eens wat beter. En toen zei hij: het is ijs. Het is alweer ijs. En dat wie zo. Al gauw zielden beide skippen heel dat terug het druwijs. Het is inderdaad bukken. Ja, gezellig niet? Het is net kamperen, maar Ja. dan op zee. Ja. Ja, Hey, en hier zitten ze dan echt zo'n hele dij? Of? ja in zo'n ruimte als dit met een man of 10. En ja, hier sliepen ze, hier hadden ze een ontspanning. Ja. Deden spelletjes misschien. En, maar het wisselde wel, omdat met het wachtlopen voortdurend een deel van de bemanning naar boven moest om Ja, te precies. helpen met zeilen. Ja. En, maar goed, hier gebeurde het allemaal. Het leven, het slapen, alles. Dus ja, het is een beetje krap, maar
Maar dat had ook wel voordelen om met zo veel mensen in een kleine ruimte te zitten. Want je moet wel bedenken dat in die tijd geen verwarming aan boord was. Oh, en ze zaten wel in het noorden, weliswaar in de zomer, maar ja, het water was smeltende ijsbergen rondom hen heen. Dus dan is het water niet veel meer dan nou, rond het vriespunt. Bitter koud. Dus de lucht ook. Dus het was hier echt bij tijd en wijle snerpend koud. Op een dag kregen we de steile kusten van een eiland in zicht. Ik schrok me deer toen ik een wit beest zag. Wit en agrieselijke grut. Dat is een ijsbeer, zei Willem Barends. En die kan heel gevaarlijk worden. Dadelijk stapten de matrozen met bielen en geweren van boord. Toen ze na 2 uur het beste baas worden weer, zei Willem Barends: wij nemen dit plak het Bereneiland. En zij hiet het nog. En zo tekent Willem Barends stadig de kaart van het nieuwe gebied. Dat Willem Barends goed kaarttekenje koer, dat kerst je zien in het museum. Dit is die kaart. Even zien. In het hoekje is juist het noordelijke stukje van Nederland. Amsterdam. Daar ben ze aanzetten. En toen ben ze zo langs Skilge het grote wetter opgegaan. Met 2 skippen. Verder Noorwegen voorbij. En nog meer naar het noorden. En toen kwamen ze hier bij het nieuwe land. Spitsbergen. Daar bij Spitsbergen binden mannen het net eens over de route die ze dan volgje matten. Hier skippen ze weer omgaan. En verder veen. En zo kwamen ze bij dit land, Nova Zembla. Op een dag raap de wacht. Ladies! Dat wie het eiland Nova Zembla. Daar zouden wij onlang gaan. Maar dat voelt net daar. Voor ons wie zo volle ijs dat wij er net doorheen komen konden. En waarom konden we net? We zitten heel dat insletten in het ijs. En dat ijs, dat schouwde hield die dichter en dichter in het schip om. Het begon verschrikkelijk te kreken. Ik zal nooit vergeten wat Barends doet zei. Wij zullen hier de winter terugbrengen moeten. En het weer nog maar 11 september. 1596. We bouwden van het hout dat wij op Nova Zembla voelen een huis. Het behouden huis. En toen kwam de lange poolnacht. De zinnen kwamen net meer boven de horizon uit. Ik zie het altijd zo dicht mogelijk bij het vuur. Als beveiligd met je vingers hast. Ik kom mijn gossenveer haast net bij vast horen. Het water hield die kouder. Het bier dat bevijzen was hier, dat konden wij net meer drinken. De klingen die we wasken hier, die wien ze stieven, ze planken. Op een dag houdt zelfs de klok op voorin. Zo koud weer. We maken kanonskogels hiet in het vuur om de beiden mooi te verwarmen. De man die slipten soms met 2 of 3 zijn ook gewoon om warm te blijven. Doet het hout oprekken, stookten wij op kool uit het schip. En om de warmte in te houden, hielden wij alle kieren en naren van het huis dichtmaken. Maar door de reek en de gasten van de kool wien wij haast stikt. Een van de sterkste mannen kon een krek de doorriepen waan.
En altijd weer er ek de dreiging van de ijsberen. Na man en man kwam eindelijk de zinnen waarom. Maar dit grote schip konden wij net waarom varen. Want het zit hier nog morgen vast in het ijs. Nee, wij maken 2 sloepen klaar. En brachten alles erin voor de reis. Het wordt het begin van een lange reis waarom naar Nederland. Willem Barends zal die waaromreis net oorlibje. Hij is te zwak worden en hij weet het. Schielge en Amsterdam zullen er neer waarom zijn. Wij kwamen aan in Rusland, op het eiland Kola. Maar een Nederlands schip voeren wij waarom naar Nederland. En op 1 november kwamen wij aan in Amsterdam. Mijn eerste reis, die oordeel hier te worden. De bemanning komt erom met een protte verhalen. Oer ijsberen, oer poolfoksen en oer gruwelijke grote visken. Walvisken. Volle letters hoe ze die de zwimmende goudmijn nemen. Ik wil niet zeggen dat ze nog nooit van walvissen hadden gehoord. Maar door die reizen is toen heel duidelijk opgevallen hoeveel walvissen in het noorden rondzwommen. En daar begon ze op te jaaien. Ja, toen beseften ze ook dat daar een commercieel belang bij zat. Konden we het dan versjeien? Ja, niet zo'n beetje ook. Nee? Er was een grote vraag naar olie uit walvissen, spek, traan genoemd. De olie nemen ze de traan. Ja, de olietraan, dat is de olie die gewonnen wordt uit het spek van de walvis. Want ging het daarom? Vongen ze daarom die walvisken? Ja, het ging puur eigenlijk om de speklagen die ze konden uitkoken. En dat was het belang. De rest van de vis was niet erg interessant. Maar wat konden ze met die olie? Nou, die olie was voornamelijk als brandstof. Het werd ook wel een beetje als geneesmiddel gebruikt. Maar dat was maar heel weinig. De grote hoeveelheid, het grote gebruik was als brandstof. Want in die tijd was er nog geen aardolie, geen minerale olie. Dus de olie die zij of nodig hadden voor het branden van olielampen, dat was dan de walvisolie. En daarom ook van groot belang, want ja, verlichting moesten ze altijd hebben. Dus ja, de vraag was ook door de groei in de 17e eeuw, door de welvaart, naar die olie sterk gestegen. Het land werd rijker, meestal hier meer lampen in het huis. Er moest meer olie komen. Ja, zo zat het simpel in elkaar. Hele vloten met walvisskippen, galjoenen, voeren naar het noorden om op die walvisken te jaaien. En lietse bootjes met harpoeniers gingen dan op die walvisken af. Dit is een weerheek. Zo kan ik geen kant meer op. Met zo'n harpoen maken ze de walvisken neer. Ze vatten met lietse bootjes achter de visken aan. En dan de harpoenier smeert dan met gong die harpoen in het best. Zo. Als de vis krekken wie, dan skeert er mijn gong onder water. Het touw van de harpoen rollen op. Een walvis kan net zo lang onder water. Dus naar een skofje master we naar boppen om lucht in te nemen. En dan smeten de walvisvaders weer naar je harpoen. De walvis rekken op leer savurg en verleert saffele bloed dat er deegong. En als het beest deer wie, slepen ze het naar het gutteschip daar. Het moederschip. Daar wordt het een slachter. Een wreed bedruw wie het. De walviskveert is letter haast oeral verbeen. Ek al omdat al die mooie bisten haast uitstonden wienen. Als nou nog meer oerwalvisken, walviskveert of oer Willem Barends witte worst, ken dan eens op Schielgenheid behouden huis. Daar kerst nog volle meer te weten komen.